Wat is dan de allerslechtste trainer die je toch gewoon heeft? Puur als trainer was het denk ik Van Basten. En waarom wie hij dan samen in? Nou, ik denk dat hij dat zelf ook al later aangegeven heeft. Dat dit niet het vak voor hem was, zeg maar. Het was als persoon was het niks op aan te merken. Alleen ik denk als trainer dat uiteindelijk niet voor hem... Maar goed, ik denk wel iemand met zo'n status in het Nederlands voetbal... Ja, dan moet je denk ik wel de kans geven om te kijken hoe dat gaat. Ik speelde onder Ron Jans. Mijn jaar van debuut speelde ik best nog wel wat wedstrijden. Ook nog geen vaste baasplek. Alleen toen onder Van Basten werd ik al heel snel weer ook bij de belofte teruggezet. Dus heb ik eigenlijk het hele jaar in belofteelftal gespeeld. Dus dat is zeker niet de reden waarom ik dat slecht trainer. Waar gaan we naartoe? Natuurlijk train je wel mee. Ja. En ben je ook in de kleedkamer. Wat wie die beste trainer in die carrière? Puur tactisch, denk ik, Sander. Sander van der Heijden Ja, denk ik wel. Ja. bij Cambuur. En Daar waarom is dan dan? misschien een assistent-trainer was hij. En dat zei ze over de man die het eigenlijk het spelen naar de back verbeen had. Want Sander die vond eigenlijk dat ze nooit de backing spelen moesten. Nee, dat klopt. En daar was ik ook met hem eens. Daar had hij helemaal gelijk in. Maar als we toch in de problemen kwamen, dan hadden we de uitlaat. En dan werd ik wel gebruikt.